De show die ik maak op Radio 2 is een soulprogramma. En dat betekent muziek van de jaren 70, jaren 80, maar ook van nu. Soul, funk, disco, R&B, een beetje hip-hop, een beetje jazz. Heel lekker. De show is voor mij geslaagd als ik mensen een fijn gevoel heb kunnen geven met de muziek die ik heb gedraaid. En ze stiekem, want zo ben ik ook wel een beetje, ze nog iets op kunnen bijbrengen. Ik denk dat er geen andere radiozender is die mij op mijn leeftijd zo goed aanspreekt op muzikaal gebied als Radio 2. Mijn foodblog, thisgirlcancook.nl, heb ik samen met mijn zusje. We zijn ermee begonnen omdat onze oma heel erg van koken hield, ook heel goed kon koken. Surinaams gerechten dan. En we het zonde vonden als al die gerechten en recepten die mijn oma maakte verloren zouden gaan. Daarnaast hebben we wel een beetje als missie om ook de Surinaamse keuken wat gezonder te maken. En ik denk dat het heel belangrijk is dat je doorhebt wat je in je mond stopt. En eigenlijk nog belangrijker is dat het ook lekker is wat je eet. En heel veel dingen die niet gezond zijn, zijn eigenlijk helemaal niet lekker. NPO Radio 2.